Ik ben Tim Hopper, ook wel Tim Hox, en ik ben DJ-producer. Als DJ zijnde draai je muziek en als producer zijnde maak je muziek. En wat dat voor mij inhoudt is dat ik draai en maak muziek in het genre house. Wel in de breedste zin van het woord, dus van 124 bpm tot 138. Dus het ligt er een beetje tussenin. En als het maar dansbaar is en gezellig en als er maar energie in zit. Zo zie ik het eigenlijk. Als ik zelf uit zou gaan, dan vind ik het belangrijk dat er goede energie in zit. En ik vind het ook belangrijk dat je lekker kunt dansen. Ik ben niet zo'n iemand die het graag alles kapot maakt of alles, dat het zo hard mogelijk is. Dat zou ik zelf ook niet heel tof vinden als ik uit zou gaan. Dus vandaar dat ik het belangrijk vind dat het heel energiek is en heel dansbaar. Ik ben DJ en producer geworden eigenlijk omdat ik had altijd wel een soort passie voor computers en dat soort dingen. Ik gamede vroeger wel veel. En producer is meestal achter de computer zitten. En dat vond ik eigenlijk al heel leuk en heel interessant. En het draaien zelf is eigenlijk ook een soort computer wat je voor je hebt staan. En eigenlijk doordat ik ooit een keertje bij NAC ben geweest in een box, was er een DJ die draaide daar. Ik vond het wel heel interessant waar die voor stond. En toen is het eigenlijk een soort van gekomen dat hij vroeg, hey, wil je misschien ook een nummer opzetten? En toen heb ik dat nummer opgezet. En eigenlijk meteen de interactie die ik zag met het publiek, dat gaf mij zo'n erge kick dat ik dacht, oké, ik wil dat ook. En vandaar eigenlijk is het een beetje ontstaan. Het heeft zich zeg maar verder ontwikkeld door dat ik op een gegeven moment dacht oké, ik wil dit echt gaan doen. En toen heb ik heel lang gespaard voor een eigen DJ-setje. En eigenlijk toen ik dat uiteindelijk had, ben ik eigenlijk elke dag gaan kijken van oké, hoe goed doen de grote jongens dat? Wat doen zij dan? Hoe is de show? Ik keek heel veel naar de Chesto Show bijvoorbeeld in Gelderdoom. Hoe dat zeg maar teweeg wat hij deed, hoe hij dat deed. Dan ging die mixjes proberen na te doen. En eigenlijk was ik heel erg aan het oefenen van oké, ik wil dit ook. Ik wil ook net zo draaien als wat hij doet. Op een gegeven moment was ik heel erg bezig met dat ik die mixen zelf ging doen, hoe hij dat deed. En dat vond ik heel tof om te zien. En dat zorgde er eigenlijk wel voor dat ik dus ook dacht oké, ik wil dit echt doen. Dus ik moet ook een drive-in showtje erbij hebben. Dat ik ook daadwerkelijk echt voor andere mensen ga draaien. Want het was voorheen alleen maar voornamelijk op mijn slaapkamer. En dat maakte er wel een beetje een soort van dat ik er een beetje inrolde, zeg maar. En ik vond dat heel fijn, omdat ik was een beetje aan het pielen met computers en dat soort dingen. En dat vond ik heel tof. Eigenlijk de interactie met het publiek, dat zij zeg maar los gingen en een soort van combinatie met mijn liefde voor computers en dat soort dingen. Dat maakte eigenlijk wel een beetje een perfecte combi. En er kwam iemand op de middelbare school naar me toe en die zei tegen mij van hey, je bent DJ, maar als je echt verder wilt, dan moet je dit ook kunnen, weet je wel. En dat was het muziek maken. En toen liet hij me dus een soort programma zien en dat heette Fruity Loops. En eigenlijk was ik meteen vanaf dat moment best wel hooked, omdat ik vond dat was echt gewoon het soort van programmeren en het maken van muziek. Dat je ook daadwerkelijk de muziek draait die je zelf gemaakt hebt. En die kick die dat me gaf, dat was echt heel tof. En uiteindelijk is dat zeg maar zo een beetje samengevloeid met edits maken van platen. Van ik dacht oké, als ze dit en dit en dit zouden doen, zou het misschien toffer zijn. Naar ook daadwerkelijk echt mijn muziek maken, zeg maar. Dus ik luister voornamelijk van oké, ik vind het vet. Ik wil dit ook maken. Hoe kan ik dit op deze manier doen, zeg maar. En voorheen was het gewoon van oh, dit is echt een toffe plaat. En nu, aan de ene kant vind ik het ook wel weer jammer, omdat je bent zo continu aan het analyseren. Maar aan de andere kant, het maakt ook wel gewoon wie ik ben uiteindelijk. Ja, ik kan de knop wel omzetten als zijnde van dat ik kan luisteren naar muziek. Maar dat ligt wel meer dat het minder elektronisch is. Dus
Ik vind, noem een voorbeeld van René Vroger en rapper Donny. Ja, die plaat met hun twee vind ik heel tof om naar te luisteren. Maar ik zou bij lange na niet gaan analyseren hoe ze dat gemaakt hebben. Want ik vind het gewoon een gezellige plaat. Maar als ik dan bijvoorbeeld luister naar een nieuwe Chesto-plaat of een nieuwe Hardwell-plaat, ja, dan ben ik dan gewoon heel benieuwd hoe ze dat gedaan hebben. Want ondanks dat ik dat soort muziek niet per se maak, vind ik dat wel heel tof om te analyseren van oké, hoe hebben ze dat dan gedaan? Oh, met deze synthesizer of met deze kick, zeg maar. Zo sta ik er dan wel in. Dus die knop omzetten, dat lukt wel. Ik vind het heel leuk om wat ik doe. Ik werk eigenlijk niet. Ik ben alleen maar bezig met mijn hobby uitvoeren. Tuurlijk, ik doe dit ook omdat ik geld moet verdienen en ik moet mijn hypotheek betalen. Maar wat ik maak, dat is puur ik. Dat is gewoon, ik vind het gewoon tof om te doen en ik vind dit tof om te maken. Dus ik denk dat ik juist heel veel passie heb. En natuurlijk, het is ook werk. Dus je moet ook wel een bepaalde drive hebben. Anders zou ik het niet continu blijven doen. Een hobby is, ja, dat doe je 1 keer in de week of zo. En ik ben daar 7 dagen per week mee bezig, uiteindelijk. Dus dat maakt het dan ook wel weer werk. Het moment dat ik dacht dat het meer zou worden, was eigenlijk wel het moment dat ik de DJ-contest van Dance Tour had gewonnen in Breda. Ik had voorheen altijd op verjaardagen gestaan, bruiloften. En ik was eigenlijk een soort residentie bij een cafeetje, zeg maar. En eigenlijk het moment dat de zomer voorbij was, toen wilde dat café mij niet meer hebben. Die zagen niet per se de potentie in mij als DJ. En eigenlijk op dat moment was ook die DJ-contest. En ik won die DJ-contest. En toen dacht ik, ja, maar ik was daar de hele tijd Nederlandstalige nummers ook aan het draaien en dat soort dingen. En toen kon ik ook echt doen wat ik tof vind om te doen. En ja, ik won dat en ik stond daar ik kwam daar aan toen draaide ik nog met cd's. Met gebrande cd'tjes van de Albert Heijn, weet je wel. En ik stond daar voor 25.000 man. En ik had echt geen idee wat er allemaal op me afkwam uiteindelijk. En dat is eigenlijk wel het moment geweest dat ik dacht, ja, oké, dit kan ik dus ook op deze manier. Dus ik ga dit ook op deze manier doen. Dus ik denk dat dat een beetje de switch is geweest van oké, ik kan dit en ik wil dit ook. Ja, ik ben eigenlijk voornamelijk toen bij heel veel kroegen gaan draaien. In Café Jansen heb ik daar toen Hardwell ontmoet. En eigenlijk is er een hele mooie vriendschap ontstaan. Niet dat ik daar op dat moment heel veel achter zocht. Maar het zorgde er wel voor dat ik daardoor eigenlijk op wereldtournee met hem mee kon. En ik denk dat de vriendschap die ik met hem heb heel waardevol is. Omdat hij me altijd geholpen heeft met muziek maken, wat ik zou kunnen doen. Altijd feedback geven op mijn platen. Tips geven van, hey, misschien zou je deze plaat een keer kunnen remixen. Of heb je hier al eens een keertje aangedacht. Juist daardoor kwam er wel een groei in mijn carrière. Omdat ik gewoon, het is heel waardevol wat hij zegt. Hij heeft alles al gezien. Dus dat was wel heel mooi, denk ik. Ik denk dat het heel belangrijk is voor de DJ's die ook beginnen. Zeg maar, als ik terugkijk naar mij in mijn begincarrière als DJ zijn, is dat je gewoon zoveel mogelijk moet doen. Dus focus je niet per se meteen op één stijl of focus je niet per se meteen op ik ga alleen maar house draaien of ga alleen maar grote shows draaien, dat soort dingen. Zo gaat het gewoon niet uiteindelijk. Ik kan je vertellen dat als je dat doet, dat je dan heel klein publiek meteen aanspreekt en dat publiek zal niet heel snel gaan groeien. Ik denk dat het juist heel belangrijk is dat je die ervaring hebt van een kroeg-dj. Dat je die ervaring krijgt van, hey, ik moet een keer de wc's vegen, want ik ben part of the team van bijvoorbeeld een Café Jansen. En ik denk dat je juist dat ervoor zorgt dat je die ervaring die je hebt, dat je ook echt daadwerkelijk gaat waarderen als je daadwerkelijk op dat punt bent. Ik denk dat het gewoon heel belangrijk is dat je, ja, Rome is ook niet in 1 dag gebouwd. En als je nog zo jong bent, en dat besefte ik toen niet, en dat besef ik nu wel, is ik wilde heel graag heel veel tegelijkertijd. En ik
het ging maar niet snel genoeg, voor mijn gevoel. En ik denk juist dat, hou die rust. Ja, weet je, er zijn genoeg DJ's die 40 zijn en nu pas echt daadwerkelijk hun geld verdienen. Ik ben nu 29 en nu kan ik echt daadwerkelijk zeggen dat ik daadwerkelijk met mijn shows van Tim Hawks en de muziek die ik maak, daar dan ook daadwerkelijk mijn geld mee verdien. Ik denk dat dat heel belangrijk is om dat in je achterhoofd te houden. En het is niet erg om iets ernaast te doen. Want ja, het is een hobby, weet je wel. En het is niet voor iedereen weggelegd uiteindelijk. Ja, ik denk dat ik er eigenlijk niet per se altijd heel erg mee bezig ben geweest om het merk te bouwen. Ik heb natuurlijk altijd wel gekeken naar wat bijvoorbeeld andere artiesten deden, over wat zij deden en dat vond ik dan heel tof. Maar ik ben altijd wel heel erg bezig geweest met dat het een soort van authentiek voelt. En ik geloof heel erg in het feit dat er niemand anders is zoals ik. Dus als je gewoon jezelf bent, dan er is er maar één persoon van en dat ben je zelf namelijk. Op het moment als je heel erg bezig bent met een fanbase creëren, dan voelt dat echt alsof je daadwerkelijk die mensen wilt, zodat jij er een soort van geld aan kan verdienen of zo. En ik ben eigenlijk altijd bezig geweest met van oké, ik ben net zoals jullie. Ik maak gewoon muziek en jullie vinden het tof. Nou ja, prima, weet je wel. En als je vragen hebt, je kunt mij altijd een DM sturen. En ik probeer het juist op die manier een beetje te benaderen als zijnde van ja, ik ben niet meer dan dat jij bent. Ja, ik vind het hartstikke leuk om muziek te maken en hartstikke leuk om te draaien. Maar dat betekent niet dat ik meer ben dan iemand uiteindelijk. Natuurlijk, ik ben ook fan van een... Maar ik ben niet iemand die posters heeft hangen van iemand op mijn slaapkamer. Dat heb ik eigenlijk nooit echt gehad. Ik denk dat social media heel toxic is, maar wel heel belangrijk uiteindelijk. En het probleem vind ik voornamelijk vaak met social media is dat je iets moet laten zien wat je soort van niet bent of hoe dat het beter is dan dat het was. Ik denk juist dat ik daar een soort van ben afgestapt of afgelopen jaren van het interesseert me eigenlijk niet zo heel veel wat mensen erover denken. Ik wil dit gewoon posten en zo sta ik erin. En dat misschien heel echt overkomt. En ik denk dat juist het belangrijke van social media is uiteindelijk gewoon dat mensen zien wat je doet. En daardoor dat mensen echt een connectie met jou krijgen. Stel je voor, je wilt gewoon met mij een gesprekje voeren over muziek. Ja, is dat ook gewoon mogelijk, weet je wel. En ook als je het niet met me eens bent, dan kan je me ook een berichtje sturen. Ik sta altijd open voor een soort van te horen wat iemand anders ervan vindt. Ja, ik vind dat heel moeilijk nog steeds hoor. Ik vind het heel lastig dat mensen een soort van fan van je zijn. Want ik voel dat niet, weet je wel. Ik ben niet meer dan iemand anders. Ik ben gewoon Tim. Maar voor die andere mensen ben ik bijvoorbeeld Tim Hawks, weet je wel. En dat vind ik heel lastig, omdat je dan... Ja, soms word je nageroepen van, hey Tim Hawks, bla bla. Of soms willen mensen op de foto's. Het is al iets heel moois, laten we dat even voorop stellen. En het is ook de reden waarom ik dit kan blijven doen. Maar voor mij voelt het niet als... Ik vind het gewoon heel raar. Ik sta niet op een hoger platform. Ik maak gewoon muziek en ik draai muziek. En dat je dat leuk vindt, dat vind ik heel tof. Maar ik ben net zoals... Ik ga ook in het publiek staan om bij een artiest te kijken, weet je wel. Ik hoef niet per se backstage daarvoor te staan. Heel veel mensen geloven dat misschien niet, maar ik ben eigenlijk heel verlegen. En ik vind het ook heel lastig om... Als ik in een ruimte ben met heel veel mensen die ik niet ken, dat ik me daar dan een soort van de voeten uitmaak. Als dat eenmaal goed is en ik ben op mijn gemak, dan ben ik heel, benaderbaar, maar ook heel enthousiast, energiek. Ik ben heel trouw ook naar de mensen die mij vrienden zijn. Dus ik vind, als je een vriend van mij bent, dan sta ik ook dag en nacht voor je klaar, weet je wel. Je kunt me altijd bellen. Ik geloof heel erg als op het moment dat jij positiviteit naar iemand toe straalt en iemand geeft daar negativiteit aan terug, dan ben jij niet per se mijn persoon. En dat is dat ook prima, weet je wel. Ik geloof niet in het feit dat als
ik aan iemand positiviteit toestuur, dan zou ik dat in principe terug moeten krijgen. Zo zie ik het eigenlijk. Het probleem met de muziekwereld is dat als jij iemand een vinger geeft, dan pakken ze je hele hand. En dat is wel heel lastig, omdat ik geloof niet in het feit met zaken doen dat je over lijken gaat. Ik geloof eerder in het feit dat je het samen moet doen. En ik heb wel vaak genoeg meegemaakt dat niet altijd de juiste manier was voor mij. En er zijn ook natuurlijk wel een aantal dingen daarin gebeurd. Alleen ik denk dat dat ook wel weer maakt tot wie ik ben. Kijk, ik blijf nog steeds de naïef, dan noem me nou naïef, maar ik blijf nog steeds die persoon die... Ik vertrouw in het goede van de mens, ondanks dat het af en toe niet helemaal zichzelf bewezen heeft. Je moet wel sterk in je schoenen staan, wil je dit blijven doen. En ik denk dat heel veel mensen niet weten, van iedereen wil natuurlijk de droom hebben van toeren daar en muziek, dat iedereen muziek streamt en dat soort dingen. Ja, dat wil iedereen, maar weet wel dat het proces ernaartoe veel lastiger is dan uiteindelijk het resultaat wat je krijgt, zeg maar. Nou, op het moment dat je op tour bent, heb je een soort, het klinkt misschien raar, maar je hebt een soort overlevingsmodus waar je in komt. Stel je voor, je gaat naar Azië toe. Je bent daar ongeveer 1,5 week. Je begint eigenlijk meteen dat je 2 uur van tevoren op Schiphol aanwezig moet zijn. Dan vlieg je 8 uur. In de tussentijd probeer ik altijd mijn muziek dan een beetje voor te bereiden als ik aan het vliegen ben. Zeker de eerste vlucht. En dan kom je aan, heb je misschien heel even de tijd om in te checken. Meestal niet. Dus je gaat dan meteen door naar de venue. Je doet je show. Je gaat dan meteen terug om te slapen. En dan word je wakker na 2 uur zoiets. Want dan staat de pick-up alweer klaar. Want je moet weer van tevoren zijn. Weer 2 uur van tevoren aanwezig zijn op het vliegveld. Dan ga je door de douane heen. Want vaak is het zo dat je naar een ander land gaat. Dat is niet zoals in Europa dat je daar dat je geen grenscontrole hebt. Je hebt gewoon grenscontrole. Dan kom je daar aan. Dan is het dus dat je weer moet wachten op je vliegtuig dat je kunt vliegen. 6 uur vliegen naar Bangkok. Ja, dan precies hetzelfde riedeltje. En dan hoop je ergens af en toe nog te kunnen eten, te douchen en een beetje te slapen. Maar zo ziet het er meestal zo uit, zeg maar. Ik denk dat, ondanks dat het een hele erge aanslag is op je lichaam, is dat de energie die je terugkrijgt van de mensen waarvoor je draait, dat is, ik kan bijna niet beschrijven wat die dopamine is, wat je voelt, zeg maar. Het is een beetje hetzelfde als dat je een belangrijke goal scoort als je aan het voetballen bent, bijvoorbeeld. Alleen dat gevoel heb je de hele set 1,5 uur lang. En dat is echt, het is een soort... Ja, het is bijna een beetje een drugs die je voelt. En dat maakt het ook wel heel erg leuk. En dat maakt het ook alles waard wat er omheen zit. Nee, er zijn eigenlijk wel ik denk wel 3 momenten geweest waarvan ik merkte dat het echt in een stroomversnelling ging. Zoals, ik had een remix gemaakt voor op TikTok van Frans Bauer. En dat ging best wel viral. En dat moment zag ik gewoon dat de streamingcijfers in één keer door het plafond heen gingen. De support op mijn muziek was in één keer een heel stuk groter. En toen daarna kwam ook nog Slam erbij. En dat was al helemaal een startpunt voor mij. Dat ik dacht, wow, wat gebeurt hier nou weer? En eigenlijk, naarmate het opende, kreeg ik steeds meer shows. Ik denk dat succes iets heel relatiefs is. En ik vind dat altijd heel lastig om dat te bewoorden. Eigenlijk is succes gewoon heel relatief. Het gaat gewoon over van, oké, ben je gelukkig? En als ik zeg, ik ben gelukkig, en dat ben ik ook, dan vind ik dat ik al succesvol genoeg ben. Als het nu stopt, prima, dat maakt voor mij ook niet uit. Ik heb hartstikke mooie dingen mogen doen. Dus voor mij is dat succes. En ik denk dat dat heel belangrijk is om voor mensen die beginnen, om te beseffen dat succes is maar wat je er zelf van vindt. En niet wat iemand anders ervan vindt. Ik vind het belangrijk dat als ik met plezier naar een boekje toe ga, dan is dat voor mij al geluk. En ik ben dit begonnen omdat ik heel gelukkig werd van muziek draaien. En daarna kwam muziek maken erbij. En ik denk dat gelukgedeelte uiteindelijk meet ik heel erg aan het feit van oké, we gaan naar deze show, hebben we er zin in? Ik kijk uit naar bijna alle shows, weet je wel. En dat is voor mij geluk. Ik heb altijd wel doelen voor mezelf gesteld.
Omdat ik merk wel dat als je doelen stelt, dat je toch naar een bepaald punt toewerkt uiteindelijk. Ik had altijd een doel, ik wil graag een wereldtour doen en een album maken. Nu heb ik een soort wereldtour gehad met Hardwell natuurlijk. Maar ik zou het dan nu tof vinden om een album te maken en daarmee een wereldtour te doen. Ik hoop gewoon dat ik altijd nog doelen voor mezelf kan zetten, zodat ik kan blijven dromen. Ik denk dat dat heel belangrijk is uiteindelijk, want anders ben je maar iets aan het doen en dan stopt het op een gegeven moment. Ik droom er heel erg van dat mensen later kunnen zeggen van hey, ik ben hier gekomen, want hij heeft mij daarin geholpen. Dat zou ik eigenlijk al heel mooi vinden. Omdat ik geloof heel erg in het feit van als ik mensen help, dan helpen ze mij ook in principe. En ik hoef daar ik ben niet steeds mee bezig, oké, als ik nu dit doe, dan krijg ik dat sowieso terug. Ik ben gewoon heel erg mee bezig met van, oké, ik weet op welk punt je stond. Ik heb precies hetzelfde meegemaakt. Nou ja, ik zou het sowieso doen. Dan kom je misschien daar wat sneller dan dat ik dat was. Want als ik dit had geweten, had ik het misschien anders gedaan, weet je wel. Ik denk dat de rol die Robert in mijn leven speelt, dat ik die ook voor iemand anders zou willen vervullen uiteindelijk. Dus ik geloof heel erg gewoon in het wie goed doet, goed ontmoet. En dat uiteindelijk, ik zou daar ook heel veel energie uithalen. Allereerst hebben we natuurlijk de shirts die ik nu aan heb. Daar zijn we mee bezig om die te lanceren. Samen met Forbidden. We hebben een zwarte en een wit shirt. En ik vind het wel heel tof omdat we een soort combinatie hebben gemaakt van wat zij maken en wat ik graag wil uitdrukken. En uiteindelijk hebben we nog, en ik zeg ik ben samen met mijn team bezig met het label wat er aankomt. Dat heet Hey Gimme That Aux. Dus samen met dat label doen we ook evenementen organiseren. En we hebben 2 stage hostings en eentje ook. En ook een stage hosting met ADE. Dus dat is eigenlijk wel wat er nu aankomt. En ik hoop heel erg dat ik volgend jaar, ergens 1,5 jaar, eindelijk kan beginnen aan het album. En dan dat zijn voor nu waar ik mee bezig ben.